Hey YouTube, welkom bij een nieuwe review. Het is weer tijd voor Cloudwater. Dit is de ene laatste Cloudwater en dit is wel het laatste hotbommetje die ik review voorlopig van Cloudwater. Dit is de 10e in de serie van collaborations die ze gedaan hebben met verschillende brouwerijen. Er komt er nog één aan van Cloudwater. Dat belooft een hele speciaal te worden. Als ik moet afgaan in ieder geval op degene met wie ze het gebrouwen hebben. Het is alleen geen IPA of NIPA of wat dan ook. Dat wordt een stout. En ja, ik zeg er verder niks over, maar die komt er nog aan. Het gaat hier om. Dit biertje. Check. Een artwork. Wat hondjes erop. Een samenwerking met Monkish. Het biertje heet Widely Yawning Tired Inverted Doggo. Dat is een hele mond vol. Ik zal even lezen wat er achter op het blikje staat. For the 10th in a series of collaborations celebrating our first festival, friends, family and beer, we had the pleasure of brewing with Monkish from Los Angeles, inspired by Otis and Bean, the Monk Pucks. And the delicious hoppy beers at Monkish. We felt our only option was to go big and juicy. So this triple IPA aims to combine tropical football flavors with a silky smooth feel and solid drinkability despite its high ABV. Nou, hoog is die zeker. Hij is 10%. Dus ja, dan moet je goed je best doen om het alcohol te verbergen. En triple IPA, 10%. Aroma en flavor is pineapple, juicy, tangy, punch, passion fruit en a soft cantaloupe melon. Body smooth, juicy, full body without being heavy. Dries slightly into the finish. And aftertaste is mango sorbet, grapefruit, zest, pine en resinous hop notes. Dus 10%. Heel erg benieuwd naar. Deze is niet super vers meer. De best before date is 1996. Het is nu eind mei. Dus hij kan nog. Maar hij is al gekend op 17.3. Dus ja, het is, hij is bijna 2 maandjes oud. Niet super vers meer. Dus ik ben echt heel benieuwd hoe dit zich verhoudt. We gaan hem snel inschenken. Uiteraard proper glassware. Maar kijk eens, wat een kleur. Echt gewoon niet doorheen te kijken gewoon. Echt hees voor deze. En een super, super compacte schuimkraag erop. Echt gebroken wit. Ja, meer naar het gelige toe eigenlijk. Als je de schuimkraag heeft echt niet meer iets van wit. Echt gebroken wit. Maar super, hij ziet er echt al super dik uit. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe dit gaat ruiken en hoe dit gaat smaken. Oh ja. Ja, dit is hashtag fruitbommetje. No doubt. Echt gevuld met tropisch fruit. Mango, perzik. Zeker ook ananas. Ja, wat ik net zeg, echt een fruitbommetje. Schuimkraag blijft echt mooi opstaan. Echt. Dit belooft echt heel veel goed. Proost. Oh. Oeh, die is echt dik. Echt een super mooi dik mondgevoel. En heel veel mango op het eind.
Mooie hopburn. Echt heel klein. Ik hou er wel van. Als die subtiel is. En dat is deze. Ja, echt heel erg mooi mondgevoel. Glijdt super makkelijk naar binnen. Ook een beetje piney. Heeft hij ook. Maar hij is echt op het randje van kunnen drinken of niet kunnen drinken. Hij kan echt nog goed hoor. Maar ik denk als je deze nog echt langer dan een paar weken laat staan, dat hij echt niet meer lekker is. Dat hij gewoon een stuk minder is, laat ik het zo zeggen. Maar dit is echt super crushable. Ja. Heel veel mango. Ananas komt niet heel erg terug. Het is meer mango en perzik die je in de smaak terugkrijgt dan de ananas. En echt heel mooi piney. Mooi bittertje. Kleine hopburn. Ja, echt een heel mooi bier. Collaboration met Monkish. Ik had eigenlijk ook niet anders verwacht. Dus ik ben ook heel benieuwd naar naar die stout. Of ze dat daar ook kunnen flikken. Dit kunstje. Want ik heb er nu een paar van op en ze waren allemaal even goed. Deze daarentegen is denk ik wel net aan de lekkerste. Echt wel goed. Ja, echt een heerlijk bier. Verbergt zijn 10% echt heel mooi. Dus dat is echt heel goed gedaan. Ik ga dit bier uiteraard een cijfer geven. 4,5 met gemak. Ja, 4,5 met gemak. Check Untappd even of die misschien nog hoger wordt dan een 4,5. Ik denk het niet, maar je weet maar nooit. Als je het wil weten, moet je mijn Untappd even checken. Ik zal onderaan de video even een linkje plaatsen van Cloudwater en Monkish. Monkish is vrij lastig aan te komen in Nederland. Dus dit zal waarschijnlijk de komende tijd, in ieder geval dit jaar, mijn enige Monkish bier zijn. Wat vind je van collaborations? Wat vind je van Cloudwater? Wat vind je van Monkish? Laat het onderaan de video even weten. Dan kom ik daarop terug. Ik ben wel fan. Ja, het is zoals heel veel tegenwoordig. Haze for Days en Juicy. Ja, ik hou er wel van. Ik ben echt een fan. Ik hou op zijn tijd ook echt wel van mijn West Coast IPA's en echt van andere dingen. Maar ik ben toch echt heel erg fan van dit. Ja, 4,5 uit de 5. Onderaan de video vind je ook een linkje naar de Dutch Beer Collective. Nou, ik hoef niet uit te leggen wat dat is. Daar vind je ook linkjes naar mijn social media, Facebook, Instagram en Untappd. Er is sinds kort ook een Facebook pagina voor de Dutch Beer Collective. Staan ook linkjes voor op de website. Een Facebook pagina en een Instagram pagina. Ga ons volgen. Hoe meer, hoe beter. En hoe groter we worden, des te leuker natuurlijk. Want dat willen we, groot worden. Dit was hem weer voor deze review. En ik zou zeggen, proost. En tot de volgende keer. Cheers.